Nou, wij hebben een ontwerp gemaakt van weekendschool Balgé. Kun jij wel even laten zien? En daar zitten allemaal zaadjes in. En we waren er nog niet aan toegekomen om het te planten. Dus wou het graag aan de politici hier meegeven. Als jullie het willen. Zetten het meteen in de tuin. En hoe hebben jullie het ontworpen? Nou, iedereen had zijn eigen ontwerp. Bijvoorbeeld Jurgen wou een weekend voetballer. En ik wou met zo'n voetbal. En Loes wou met ogen. En Ricardo wou met een ster, volgens mij. Of een juist. En toen hebben we al gezegd dat wij drie wouden 3D printen. Maar dat kan niet alle drie apart. Dus we hebben bedacht dat we van onze drie ideeën één idee maken. Eén idee maken. Je hebt alles samengevoegd van dit idee. Ja. Leuk. Dankjewel. Ja, we zongen ze de bietjes. Oh ja, ja, ik zie het. Ja, dat is gewoon. Het is met rode bietjes ook gekleurd. Ja, natuurlijk kleurstof. En deze hebben we ook nog, maar dan moeten jullie maar even effecten dan. Ja, maar dat is eigen geld natuurlijk, hè. Oh. Het bordje balier komt gewoon hier. Wat vind je ervan, Luts? Is het mooi? Ja, hè? Is het dan, Ik lijkt wel gebakjes, hè? Lijkt wel gebakjes. Hoi. Ik zit in de tuin.